Het is de tijd van versieren. De kerstboom dan toch. Maar hier denken ze daar iets anders over. De tractor, die mag versierd worden. En hoe ze dat doen, dat gaan ze laten zien. Wie staat er naast me? Ik ben Danny de Smet, ik heb een akkerbouwbedrijf in Roede. Ja, en we zijn hier voor iets speciaals. Ja, speciaals. Een week of wat geleden en Marijn en Katrien Uiterwilgen uit Sint-Kruis het idee aangevochten om een verlichte tractortocht te doen in Zeeuws-Vlaanderen. Dit is een idee wat in Brabant al een paar jaar op gang is gekomen. En ze hadden het idee om dit te doen en ik dacht ook het is leuk dat zij dat willen organiseren om daaraan mee te doen. En blijkbaar is dat idee al redelijk goed bevonden in het Zeeuwse, want we hebben nu al een deelnemer of 45 die gaan meedoen woensdagavond 27 december bij de verlichte optocht. Marijn, wat staat er te gebeuren vandaag? Kenny, hoi. Vanavond gaan we een verlichte tractor- en truckoptocht houden. We hebben die georganiseerd. En dat ga je niet alleen doen? Nee, we hebben, de animo was enorm. Zomaar even een Facebook berichtje en een appje geopend. En binnen no time hadden we 50 deelnemers. Hoe gaat het eruit zien? We starten hier bij mij op de boerderij. Dus we verzamelen straks met 50 man hier op de wei. En dan gaan we gewoon om 6:30 gaan we rijden. En dan hebben we verschillende stops. En de route die is via Ede, Aardenburg, Oostburg en dan weer terug naar Sint-Kruis. En bij de verschillende stops krijgen we iets aangeboden. En op het einde stoppen we bij het loonbedrijf en daar hebben we soep met brood. Hoe kom je op zo'n idee? Nou ja goed, ik zag op Facebook een berichtje van een nicht van me. Die ging met haar zoontje ging die naar een verlichte tractoroptocht. En ik dacht van hey, beter goed gejat dan slecht bedacht. En dat kunnen wij ook. En dat gaat ook heel makkelijk. Dus bij deze is het allemaal redelijk eenvoudig tot stand gekomen. Wat verwacht je ervan? Nou, we gaan een rondje rijden en ik hoop dat het weer het een beetje toelaat. En dat we een beetje toeschouwers hebben. En het is sowieso voor de kindjes die meerijden is het al een super ervaring denk ik. Want ik heb zelf 2 jongens en die vinden dat fantastisch. Heb je zelf ook nog een beetje mogen versieren? Ja, ik heb het mijn vader laten doen. Ik heb zelf niet zoveel tijd gehad, maar ik ben ook organisatie, dus ik hoef niet te winnen. Er zijn prijzen aan verbonden, dus de mooiste trekker en de mooiste truck die kunnen een prijs winnen. En ik moet zelf niet in de prijzen vallen. Ik vond het leuk om te organiseren.